Met behulp van mijn boek Je hebt het zelf in de hand, ga je ontdekken hoe je handleeskunde op nuchtere en toegankelijke wijze kunt inzetten voor persoonlijke ontwikkeling, groei en succes. Want door je eigen handpalmen en je vingers te bestuderen, kun je als het ware een handleiding voor jezelf creëren. En deze handleiding kun je nog het beste vergelijken met de SWOT-analyse. Oftewel, je gaat je eigen sterkte en zwakte in kaart brengen. En daardoor leer je niet alleen jezelf beter kennen, maar tegelijkertijd ontdek je ook hoe je vervolgens je eigenschappen beter kunt gaan benutten. Nou, mijn boek begint met wat handige achtergrondinformatie. En zo kom je bijvoorbeeld erachter wat toch het verschil is tussen je linker en je rechterhand. En daarna word je uitgenodigd om jezelf daadwerkelijk onder de loep te nemen. Hè? Dus door te gaan kijken naar het lijnenspel in je handen en ook de patronen op je vingertoppen te bestuderen. En al die kenmerken die je over jezelf te weten komt, die zorgen er dan voor dat je tot slot je eigen handleiding zal kunnen gaan creëren. En het fijne van mijn boek is dat de informatie wordt ondersteund door middel van praktijkvoorbeelden, maar ook fijne illustraties, zodat je de kunde echt eigen kunt maken. Nou, als jij nou je vinger wil leggen op je unieke vaardigheden. En als je benieuwd bent welke stappen je hebt te zetten om te groeien, maar als je bovenal veel meer zelfvertrouwen in jezelf en je kunnen wilt ervaren, dan zou ik zeggen, schaf mijn boek, je hebt het zelf in de hand aan en ontdek welke antwoorden er over jezelf letterlijk en figuurlijk voorhanden liggen.